Ja, met mij. Spreek ik met onze lieve heer? Ja, zo oké, dat wil zeggen. Je spreekt dus met JC. Ik neem de zaken hier even waar, maar dat is logisch. Dat zijn dingen die je weet. Kijk, als je hier bent, dan moet je natuurlijk je verantwoordelijkheden pakken. Want je kent de kat bij de muis op de bar laten dansen. Maar dan heb je wel de hond die uit de pot eet. Maar dat is logisch. Ja. Ja, nou, ik ben Jacques Brel. Jacques Brel? Dat is die gozer die zingt. Ik dacht dat ik die hier net aan de bar zou hangen. Nee, volgens mij zit ik ook in een psychose, jongens. Ik hoor stemmen die helemaal niet zijn. Zeg, wat heb ik nou voor een beide hand aan de lijn? En ook nog uit 070, zo te horen. Nou, jongen, dat zou je dan wel tegenvallen, hè? Wat? Nou, dat God dus in principe uit 020 komt. Nou. Nee. Ik ben Jacques Brel, ik kom uit Den Haag. Oh, Den Haag? Ja. Daar heb ik dus mijn mooiste goal gemaakt in het Zuiderpark, maar dat is logisch. Oh. Ik heb trouwens goed nieuws voor ADO. Oh. Ze worden kampioen. Oh ja? Ja, bij de dames. Hoe gaat het met u, meneer Cruijff, daarboven? Ja, kijk, Jacques, dat ken natuurlijk in principe altijd beter, dat weet je. Ja. Je hebt hier dus momenteel veel van die islamitische ontplofjongens, laat ik het zo maar zeggen. Wie hier dus graag naartoe komen vanwege de maagden, wie hen dus beloofd zijn. Nou, ik kan je wel zeggen, ik ben hier binnengekomen met een David Bowie, met een Prince en met een Eddie Wally. Dus in die hele hemel zijn momenteel geen maagden meer te vinden. Ja. Nou. Nou, hier is het anders ook niet makkelijk hoor, meneer Cruijff. Er is hier nou een horrorclown actief. Oh? Ja. Heb Louis van Gaal weer een nieuwe baan? Nou. Die man is veel te serieus. Kijk, ik was in principe natuurlijk ook serieus, maar dat is logisch. Maar voetbal, dit is maar een spelletje. En luister, Jacques. Het is hier maar alleen hoor. Hier zo boven, zo zonder Danny. En de kinderen. En de kleinkinderen. Ja. Weet jij dat eigenlijk, jongen? Gaat het goed met ze beneden? Nou, het is allemaal zo verwarrend, ben ik. Ja, ik denk het wel. Maar we missen u allemaal. Ja, dat is logisch. Maar ja, dat weet je. Scoren is leuk, maar missen hoort erbij. Ja. Ik zou mijn hele voetbalcarrière willen ruilen voor nog een paar jaar extra in de verlenging met Hully. En daarom, Jacques, voor jou en iedereen daar, want jullie kennen het nog, ga het veld in en geniet ervan. Speel tot het donker wordt en je de bal niet meer kan zien. Dat je alleen je eigen adem hoort en je denkt, dit is het leven. Dit is het leven. Dit is het leven. Maar dat is logisch.